Vandaag bezoeken we een verlaten huis ergens diep in Frankrijk. Dit verlaten huis ligt verscholen achter de bosjes. En als we eenmaal binnen zijn, zien we dat dit huis ons heel erg ver terug gaat brengen in het verleden. Ik ben super benieuwd wat we hier allemaal gaan aantreffen. Eenmaal bij de locatie aangekomen is het zaak om zo snel mogelijk uit zicht te gaan. Onze eerste missie is het bekijken van de schuur. Al die prikkelplanten. In de afgelopen jaren is deze tuin volledig begroeid en staat deze helemaal vol met prikkelplanten. Dit is een oud pad. Ja. Dit is echt heel oud. Wow, kijk uit, blijf staan. Oh, kijk achter je. Allemaal spinnenwebben aan die draden. Oh, godverdamme. Kijk, doe eens even een hand door je haar. Is spinnenweb of niet? Nee man, het is alleen maar nat. Alleen maar nat? Oké, dan heb je geluk. Een zinken bad denk ik dat het is. Waar ze vroeger in lagen. Van die oude kannen. En dit was ook misschien de badplek, want hier heb je water. Een waterpomp waar ze dan water oppompten. Kastje voor wat zeep. En dan een bad. Want hier zo stond het bad. En dat liep dan vervolgens hier leeg in dit putje. Dit is een putje, dus dit is de badruimte geweest. Ze hebben hier ook verwarming gehad, hier beneden. Kijk, dit is een soort van bak. Met een ketel erop. En daar werd dan... Oh, nee, daaronder gaat hout in. En dan daarboven water om water op te warmen voor het bad. En dan via dat gaat dan de rook naar buiten. Dus hier hebben we de pomp. Hier werd water opgepompt. Werd het hier zo in een bak op dit vuurding gezet. Dit ging open. En hier werd vuur ingemaakt in een bakje. Daarmee werd water opgewarmd. Wat hier bovenin zat. En dat werd vervolgens in bad gegooid. Dit werd vroeger gebruikt, dat ding, door mensen die dood waren of zo. Die liepen daar dan mee. Maar ook om het gras weg te halen buiten. Dat denk ik ook. Achter jou hangt ook een ton, hè? Daar. En een wespennest. En een wespennest daarboven inderdaad. Maar dat is wel een oudere wespennest, denk ik. Ja. Wat is hier achter deze toer? Zo, je hebt nog meer tonnen hier. Daar heb je nog een ton. Een kruis boven de deur. Deze beste man had geen auto. Nee. Toen we hier woonden waren er... Of hierachter is een auto. En voordat alles instort hier, ligt genoeg stro boven. Hier ook een deur naar buiten. Allemaal stro erop. En dan hierboven de hooizolder. Zeg, er is nog een draad aan het hangen. Hangt er een draad aan? Ah ja. Zal ik maar stroom opzetten? Ja, of internet of iets. Internet? Ja. Nee, had geen auto. Geen auto, niks. Al 20 jaar dood. Maar wel een 4G-kabel. Hij zou ook niet googlen naar een nieuwe auto, denk ik. Dus denk glasvezel. Ik zit gelijk ook al helemaal vast in de stekels. Ah. Ik kom gewoon niet meer los. Hier. Ik heb hier nu een tak. Ik heb hier allemaal takken aan mijn buik. Die gewoon aan mijn buik hangen. En nergens anders meer aan. Na deze schuur bezocht te hebben met de oude badkamer zoals deze mensen vroeger douchten, is het tijd om het huis te gaan bezoeken. Wat ben ik onwijs benieuwd wat er allemaal in dit huis is achtergebleven. Zoals je hoort regent het nu. Het is al aardig laat, dus het wordt zo meteen donker. En ik weet niet in hoeverre ik hier binnen met licht kan filmen. Dus laten we snel naar binnen gaan. Dit is het huis. Helemaal ingericht. Super vet, moet je dit zien. Hier zit zilverwerk in. Dit is het gedeelte waar ze kookten, waar ze hier zelf een keuken hebben gemaakt. En, Luc, wat zie ik daar? Zullen we? Het is de tijd voor Luc. Wat zit er in de koelkast? Wat zit er in de koelkast? Daar gaan we. Is er nog wat lekkers? Oh, dat zijn pruimels zo. Niet te pruimen.
En een potje met jam. En voor de rest is er niks in de koelkast Ik vind achtergebleven. het een beetje tegenvinden, deze koelkast. Ik vind deze koelkast niet zo cool. Niet cool. En niet alleen omdat er geen stroom op zit. Gewoon, ik vind het gewoon niks. Ik vind het een 4. Een 4, oké. En hierachter heb je trouwens allemaal oude kopjes. Wat is dit dan? En daar kan je hem vanaf 2 kanten in. Kalender. 2001. Ja, 2001. En hier een oude kaars. Kopjes en een hele oude mok. Allemaal van die schilderijen. Dat is hier buiten. Staan die kinderen. En Yes. hier ook een kalender van 1967. Hier staan veel dingen in. Zie je met tijden of zo, of met bedragen? Dus dit is een soort kasboek geweest. Een super oude klok. En de badkamer. Nog een aparte wc. Een bad. Wat? En ja, die spinnen hier, die zijn echt niet normaal groot. Je ziet die eigenaars hier nog zitten. Een lekker potje dammen. En theedoeken. Potten, pannen. Moet je ook ergens kwijt. En een bakje met de familiefoto's. Weet je wat ze zeggen? Volgens de lokale legende. Als je 3 keer televisie zegt in de spiegel. Dan? Nee, ik weet niet. Hier heb je de stroom. En er nog een vrij nieuwe meter op ook. Met deze knop kun je de stroom aanzetten. Mooi hoor, die foto's. Inmiddels zie je hierboven ook dat de druppels naar beneden komen. Het begint hier binnen nu te lekken. Echt benieuwd wat daar is. We gaan zo meteen daar kijken. En wel een rare kelder daar zo onder. Hier is de slaapkamer. Ik blijf het bizar vinden om te zien hoe deze mensen vroeger geleefd en geslapen hebben. En dat deze locatie inmiddels weer wordt overgenomen door de natuur. Hier heb je een soort werkplekje met een telefoon. En op die stoel landen ook allemaal druppels. Hier zo begint het ook steeds meer te lekken. Zeker nu met de regen. Achter in de hoek daar heb je een bed. En hier heb je een bed. Mogelijk dat de kinderen hier zo ook bij sliepen. En natuurlijk weer het kruisje. Maria. En een foto. Daarnaast boven bed een oude weegschaal. En in die kast zie ik allemaal boeken liggen. Wat liggen hier voor boeken in? Stapels boeken. Geen idee hoe dat open gaat. Mij niet bellen. Luc, pas op. Fuck. Kijk uit dat je niet tegen de lamp loopt. Oh. Ik schrok van mijn schaduw weg. Hier is al eerder lekkage geweest in de hoek. Wel apart dat het kind bij de ouders in de kamer sliep. Hier dan het bed van de ouders, die hier samen in een veel te klein bed sliepen. Daar dat werkplekje, een kast met een poosstoel. En dan hier het plek waar het kind sliep. Maar zit er ook nog kleding in de kasten? Lakens. Zit er kleding in de kast? En aan deze kant, wat zit hierin?
Ja hoor. Wel spinnen, we hebben aan de deur vast. Al zo lang is die niet open geweest. En hier is alle kleding. Het ondergoed in de laadjes daaronder. En de jasjes, truitjes. Hier zo boven. Dat is een oude koffiemolen. Dit maakte je vroeger open. Draaide je dit rond. En kwamen hier beneden de koffiebonen uit. Waar ze dan vervolgens de koffie weer mee zetten. Natuurlijk een mooi Jezusbeeld. Foto's van de familie. En hier iets van een achtertuin. Oh ja. Het is een achtertuin met daarachter nog een schuur. Wat een brandnetels hier in de tuin na al die jaren. Hier heb je een kelder. Hier is een kelder. Wat is dat? Dit is een kelder, hier. Ik weet niet, man. Jawel, doe maar open. Ik heb dit eerder gezien. Dit is geen kast of zo, dit is een kelder. Kijk maar. Gelijk. Dit is horror, jongens. Het is wel horror, hè? Dit is horror. Zo beneden kijken? Uiteraard. Deurtje even open. Gaat u maar voor. Maar straks allemaal. Mag ik even je zaklamp alsjeblieft dan? Ja, natuurlijk. Hier is mijn Ik zaklamp. schijt hem in mijn box. Godverdamme, al die witte spinnen. Het is er. Iets, ik ruik echt gewoon lijklucht. Gewoon. Lijklucht. Oh, iets dat dood is. Gadver, ik begin het nu ook te ruiken. Verder aan? Ja, zeker verder gaan. Ik wil wel weten wat die geur is. Oh. Wat is er? Oh, spinnen. Wat is er beneden? Dat is niks. Niks? Niks. Dus we hebben een lijkgeur. En wat is er? Ja, en hoe ver je naar beneden gaat, kom je uit bij een soort van Jute zakken. koolgeur, jutzakken. Ja. En wat hier ligt, ik denk dat hier misschien een dode muis ligt of zo. Dat je daar dan ruikt. Ja, want nu ruik ik ook die jute zakken. Ja, je mag best beneden kijken, maar het is niks. En dan ga ik ook niet naar beneden. Schijnen ze er verder. En wat is dat? Lekker tanks. Oh ja, tanks. Vol met tanks, man. En daar heb je dus kolen. Een kolenhok. En dat is waar je er ruikt. Een kolen. Zullen we naar boven gaan? Ja, stiek. Keldertje gezien. Deurtje dicht. Deurtje dicht. En als dit stoeltje gaat weer terug waar ik begonnen heb. Stoeltje op zijn plek. Hier. Zou dit de trap zijn? Ik weet niet wat dit is. Ik zie hier iets van een gat. Nee. Maar waarom zit hier een gat in? Het is ooit een deur geweest. Het voelt wel hier. Zie je het op een deur? Ik kan ook niet. Nee joh, Luc. Dit is helemaal geen deur geweest. Kijk aan deze kant. Dat slot wat je ziet is voor die andere deur. Die grote hier. Om die andere ruimte af te sluiten. Dus deze deur valt in dat kleine slot daar. Dus het is helemaal geen bovenverdieping deur. Het is van de keuken. Dat zou wel ergens boven die deur zijn. Denk ik. Ja. Hebben ze een bovenverdieping? En zo ja, waar? Komt IJskomman. Dag hetzelfde. Deze is goede kwaliteit deuren. Heel goed. Nadat we ook dit verlaten huis bezocht hebben, is het weer tijd om naar buiten te gaan. Nou ja, in ieder geval een poging te doen om weer naar buiten te gaan. Je staat in het glas, Luc. Ben je er overheen? Nu zou het natuurlijk mooi zijn als ik als een of andere ninja heel erg lenig eruit zou gaan. Maar ik ben ook helemaal niet lenig. Het rare, Luc, is dat we een bovenverdieping hebben hier, maar nergens een trap naar boven. Nergens ramen. En ook nergens echt ramen boven. Raar. Raar, hè? If you like this video, please put a thumbs up, check my other videos and don't forget to follow me on Instagram. Is this the first time you see my face? Don't forget to subscribe. I check you next week.